De kermis en de kerk zijn nauw met elkaar verbonden. Daarom werd de kermis ook dit jaar weer geopend met een inzegening door deken Smeets onder begeleiding van de schutterij. De exploitanten kunnen zelf aangeven of ze wel of niet hun attractie gezegend willen hebben. Volgens mij was er een hele hoge score van iets van tegen de 100% die het graag wil. En we vragen eigenlijk daarmee denk ik twee dingen. Op de eerste plaats natuurlijk vragen we om zegen en bescherming, dat er geen ongelukken gebeuren. We vragen ook voor de exploitanten om een goede kermis. Het is hun broodwinning, zij moeten daarvan leven. We vragen om Gods zegen over onze gezinnen en alle mensen die hier samen het feest vieren. En als je ergens de zegen over vraagt, dan is het ook een appel aan jezelf. Ja, hoe ga je dan eigenlijk met alles, met het leven, met elkaar om? Hè? Dat we ook in een hele goede geest dit feest samen vieren. En niet alleen dit feest, maar na dit feest dat we in een goede geest met elkaar samenleven. Gebeurt dat inzegenen op meer plekken of is dat uniek? Ik denk in zekere zin dat het hier uniek is. Echt die rondgang langs alle attracties en dat inzegenen is mij niet bekend dat dat op veel plaatsen gebeurt. Er zijn wel andere tradities. Hè? Dus soms is er een viering op het kermisterrein of in de buurt daarvan of rondom die kermis. Dus wat dat betreft die linken met parochies en kerken en kermis is er wel. Maar zo die echt rondgang met alles erop en eraan, dat weet ik niet. Ik denk dat we daar vrij uniek in zijn. Het is de grootste kermis van Noord-Limburg. Wat betekent dat voor Venray? Het is ook een promotie van onze mooie gemeente. Vanaf vandaag tot en met woensdag is iedereen welkom. Uiteraard de mensen die in onze gemeente wonen, maar ook de mensen daarbuiten. En ik heb wel begrepen dat er ook mensen die jaren geleden uit Venray verhuisd zijn, graag met de kermis ook weer terugkomen. Dus laten we er ook voor hun een mooi feest van maken. Was het een hele klus om alles rond te krijgen? Ieder jaar weer. Je moet je toch voorstellen, de attracties hebben ruimte nodig. Die willen ook graag op een goede plaats staan. We willen ook zorgen dat het publiek daarbij kan komen. De horeca wil natuurlijk ook een plaats. Vanuit de veiligheid heb ik ook een aantal voorwaarden en eisen. Dus ieder jaar is het weer een puzzeltocht. Ook omdat ieder jaar er altijd andere attracties zijn. Een vaste waarde is het Lunapark dat dit jaar voor de 90ste keer neerstrijkt in het centrum. Er zijn wel attracties die al heel veel jaren komen, maar dat dezelfde familie, generatie op generatie, ook met een attractie die door regelmatig wordt geüpdate 90 jaar terugkomt, dat maak je niet vaak mee. Dus daar gaan we zo meteen ook even bijzonder bij stilstaan. Een prachtige trofee met de tekst erop voor degenen die het niet kunnen zien. Er staat natuurlijk het logo, het mooie logo van de kermis Venray. Lunapark, 90 jaar kermis Venray 2025. Ook namens de... Wanneer is de kermis geslaagd? Nou, we horen al dat de attractie opgestart wordt. Dat zal niet lang meer duren. Maar laten we hopen dat de exploitanten een mooie omzet hebben. Dat de bezoekers een veilige kermis hebben gehad. En dat de horeca ook dit jaar weer een mooi jaar mag hebben. En als die allemaal tevreden zijn, ja, dan is de burgemeester ook tevreden. Attention, attention!